Naast mij zit Roel van Overbeek. Na zijn hele jeugd bij Basketball Academie Limburg gespeeld te hebben, is hij vertrokken. Heeft hij gespeeld in Dordrecht bij de Dutch Windmills. En afgelopen seizoen kwam hij weer terug. En speelde hij weer in het eerste team van Basketball Academie Limburg. Roel, welkom. Ja, dankjewel. Allereerst, hoe is het met je? Ja, prima. Ja? Ik vermaak me goed. Dus ja, mis je het basketbal? Ja, zeker. Nou ja, ik bedoel, ik kan thuis het een en ander wel doen, maar ja, je mist je teamgenoten, je mist de omgeving, je mist de wedstrijddagen, zeg maar. Ja. Dat is vooral wat je mist. Zeg maar. Hoe zien je dagen er nu uit? Meestal begint 's ochtends met een beetje school, dan ga ik voor mezelf trainen. Dan in de middag wat werk op de boerderij om mezelf bezig te houden. Dan wordt er 's avonds na het eten nog een keer getraind en dan 's avonds ontspanning of een beetje school. Ja. Ik begrijp van de coaches dat jullie allemaal een individueel programma hebben gekregen met allemaal opdrachten die jullie moeten doen. Wat moet ik me daarbij voorstellen? Ja, ze hebben natuurlijk een schema gegeven voor iedereen en ik heb ook gekeken naar wat moet ik zelf verbeteren en daar heb ik een paar aanpassingen op gemaakt. En dat is vooral bij mij snelheid, dus snelheid en sprongkracht en daar probeer ik vooral aan te werken door specifieke oefeningen. Ja. En heb je dan ook nog contact tussendoor met de coaches? Ja, we krijgen ook een soort van huiswerkopdrachten, zeg maar. Mm-hmm. Dus per week moeten we één speler bekijken. En dan moeten we kijken naar dingen, naar beslissingen die hij goed doet. En dat sturen we dan naar hem door. En dan de week later bespreken we dat met hem. Ja, heb je daar wat aan? Ja, zeker. Zeker. Yeah? Want hij heeft ook spelers uitgezocht die specifiek voor jouw positie en jouw spel wat je nu al hebt, mm-hmm, redelijk gelinkt zijn, zeg maar. Dus daar kun je altijd wat dingen uithalen. Ja. Yeah. En wat voor spelers moet ik dan aan denken? Is dat Nederlands of is dat? Nee, dat zijn spelers uit de Euroleague vooral. Daar is hij zelf ook heel erg fan van. Ja. Ben ik zelf ook fan van. Ja. Dus daar zoek ik die spelers uit. Is dat ook de reden geweest dat je in Nederland bent gebleven je hele jeugd? Dat Euroleague je ding is? Nou ja, vaak als mensen die niet heel veel verstand hebben van basketbal, dan vragen ze van en ga je nog naar Amerika? Ja, je snapt mijn vraag toch? Ja, nee, dat klopt zeker. Maar voor de ervaring lijkt het me, en snap ik dat heel veel mensen het mooi vinden. Maar het spel ligt mij persoonlijk niet zo. Het is meer gericht op individuele acties en op atletisch vermogen, zeg maar. Mm-hmm. Daar ben ik persoonlijk niet zo van. Nee. Ik ben meer van het slim zijn en het tactische en het teamspel. En dat is ook wat je in Europa meer ziet dan in Europa, ja, of dan in Amerika. Ik denk ook dat de mensen die het afgelopen seizoen jou hebben zien spelen hier, dat ook wel hebben gezien, dat jouw ding is. Ja, ja. Je bent na een jaar in Dordrecht zijn geweest, ben je weer teruggekomen. Mm-hmm. Hoe was het verschil tussen het jaar voordat je wegging en nu je weer terug bent gekomen? Waar moet ik dan aan denken? Wat viel je op? Bij Dordrecht hadden we natuurlijk alleen een eerste team. En speelden we met heel veel, met eigenlijk alleen contractspelers en er werd gespeeld om te winnen. Dat was hier eerst minder en dat wordt nu ook steeds meer, moet natuurlijk ook gewonnen worden. Mm-hmm. En dat hebben we afgelopen seizoen ook gedaan. Maar hier merk je ook dat er een hele academie onder zit en hier gaat het vooral om de ontwikkeling van de spelers en het team. Ja. En dat is wel het grote verschil. Merk je, misschien weer lastig om de antwoord op te geven hoor, maar merk je dat de jongens vanuit de academie dan ook zo naar het eerste team kijken van dat is wat wij kunnen bereiken, daar kunnen we naartoe? Nou ja, dat is wel, begint wel steeds meer te komen. Ja. Wat doet dat met je? Nou, ik vind het natuurlijk wel leuk en ik ben niet snel tevreden, dus ik wil altijd een stukje beter. Uh-huh. Ja. Ben je tevreden over afgelopen seizoen? Eerst als team en daarna over jezelf? Als team is het wel redelijk wat ik gehoopt had, zeg maar. Dus tegen de wat mindere teams, om zo maar te zeggen, waar we redelijk gelijk mee qua kwaliteit zijn, om daarvan te winnen, over het algemeen. En om af en toe een stuntje te zetten tegen de wat grotere teams, zeg maar. Ja. En dat is wel redelijk wat ik, waar ik op gehoopt had eigenlijk. Ah, en individueel? Individueel denk ik dat ik best wel goed begonnen was. En heb ik een tussenperiode gehad waarin ik wat minder, minder actief was, minder opvallend was. En ik denk dat het tegen het einde van het seizoen dat het wel weer wel beter werd. Dus over individueel ben ik redelijk tevreden. Maar, ja. Waar ben jij in gegroeid dit jaar? Ik denk leiderschap vooral. En het spel begrijpen. Dat denk ik ook wel dat ik in ben gegroeid. Ja. Dan heb je de dingen waar je in gegroeid bent.
Waar wil je nog in groeien? Waar zie je nog voor jouw kansen liggen? Daar ligt nog een hele lijst. Ja? Ja, nou vooral wat meer agressiviteit hebben om te scoren, zeg maar. Dus het kan zijn door middel van floaters of schoten. Mm-hmm. En dan met name pull-ups, daar ben ik nu ook hard aan het werken. Dus vanuit de dribbel schieten. Ja. Sneller en atletisch worden, dat ik ook wat grote mannen kan aanvallen na een balschiet bijvoorbeeld. Ja, ja. Als je terugdenkt aan het afgelopen jaar, wat is dan het eerste waar je aan denkt? Het eerste waar ik aan denk is dat we uit in Den Bosch hebben gewonnen. Dat was toch wel een hele mooie wedstrijd, ook omdat we missen natuurlijk wat spelers en we kwamen er een beetje als underdog aan. En ja. Ja, we begonnen die wedstrijd eigenlijk heel overtuigend en dat hebben we eigenlijk redelijk goed vast weten te houden. Hoe kan het toch dat zoveel, ik noem het even tussen haakjes, grote teams, hè, met grotere budgetten. Denk aan Groningen, denk aan Den Bosch, denk aan een Leiden, ook Rotterdam, een groot budget. Hoe kan het nou dat die allemaal het zo vaak zo lastig hebben tegen jullie? Dan is het niet altijd betekent dat de Basketball Academie Limburg met een overwinning de wedstrijd eindigt. Maar jullie laten wel heel vaak zien dat jullie best ver komen in zo'n wedstrijd. Hoe kan dat? Nou ja, als je... Waar ligt het geheim? Nou ja, als je naar alle spelers individueel zou kijken, dan zou je in ieder geval zeggen dat die teams makkelijk zouden moeten kunnen winnen. Mm-hmm. Maar ik denk dat wij speelden niet op individuele kracht, wij deden het met teamspel. En dat was denk ik wat ons redelijk ver heeft gebracht dit seizoen. Ja. Waar ligt jouw plafond? Ik hoop te eindigen ergens in het buitenland. Ja, en dan? Waar moet ik dan aan denken? Als je mag dromen? Dromen, ja. Dromen is de Euroleague. Ja. Dat is droom. Ja. Mooi man. Dankjewel. Oké.